Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Stichting Jambo en Stichting Nelissen Smit-Fonds. Pielhazen en pielhazinnen van Rooij. In deze tweede vastelovensuitzending van Vennerij van Toen gaan we terug naar het vastelovensjaar 1960. De vasteloven in Rooij heeft het afgelopen decennium een ware metamorfose ondergaan. Maar wat niet is veranderd is de intentie en het plezier om het vastelovensfeest in Venray te beleven. Kijkt u mee naar weer een mooi en kleurrijk vastelovensjaar met als prins Martin van de Munnikhof. De Raad van 11 met prins Martin en zijn adjudanten stond bij Hotel de Keizer in de Poorterstraat al ongeduldig te wachten op de wagens die het gezelschap naar het gemeentehuis brengt voor de officiële installatie van prins Martin I. Als de stoet met die prachtige limousines bij het Henseniusplein aankomt, zien we op de achtergrond nog Café Het Centrum van Gerrit Arts. Prins Martin en vorst Karel Wijnen genieten duidelijk van het ritje naar het gemeentehuis. De Venrotse Harmonie is onderwijl ook aangekomen op de Grote Markt. Het officiële vastelovensgebeuren begon toen nog op zondag na de Hommes. De vasteloven begint met de onthulling van het vastelovensmonument de Pielhaas. Door hoog in de lucht heeft een pielhaas mooi overzicht over alle pielhazen op de Grote Markt. Want er is veel volk op de been. De vastelovenstemming zit er meteen goed in. Na de officiële installatie in het gemeentehuis werd door ceremoniemeester Sjen Goemans en vorst Karel Wijnen prins Martin I in vol ornaat voorgesteld op het bordes. Gratje Pieters, Jan Jansen en Henk Smits stonden in een treelegger. De Mechjes, Rien Verheugen en Colien van de Munkhof hebben voor de prins nog een leuk versje in petto. Opperpielhaas burgemeester Jansen wenst de prins en alle pielhazen ook een mooie vastelovend. Als laatste belooft prins Martin van de Munkhof plechtig dat hij er alles aan zal doen om een goede prins te zien voor alle pielhazen en pielhazinnen. Na al het officieel gebeuren begint in de middag onder grote belangstelling en met de harmonie voorop de kinderoptocht. De Venrotse buurtverenigingen en de scholen zijn hierin goed vertegenwoordigd. Als de mooie optocht afgelopen is, gaat de prins met zijn gevolg nog een kopje koffie drinken bij burgemeester Jansen thuis. Al is het bedje nog zo scheef, ben je net zo op. Iedereen begrijpt vandaag wat nergens weet. Al is het bedje nog zo scheef. Con Piels maakt nog vlug een mooi foto van de kinderen uit de buurt. Zo te zien hebben de kels niet alleen koffie gedronken,
want de stemming zit er na het bezoek in ieder geval goed in. De traditionele grote optocht op maandag bestaat uit maar liefst 60 wagens en groepen. De kleurrijke stoet staat in het teken van spreekwoord. Als altijd zien de kerkdorp ook weer goed van de partij. De vorstenwagen van de Oostromse kerkelingels met vorst Wim Kessels. In de grote straat is het weer bierstig druk. Den olje kelnern dricker mest nå landvid overser. Hei då, 101, du ser was 104. Maar nå en Johan dricker terug en zei då was het net. Ik vat dat maar nå røysekel, dan blir det kvart ik er. Al deze bøtjen også skjeper vennen vekser opp. Iedereen blir kvitt vandaag op hergenet. Al is het bøtje nog zo scherp op en weksel op. Zonder weksel is het bøtje niet compleet. Al is het bøtje nog zo scherp op en weksel op. Iedereen begint vandaag op hergereed. Al is het bøtje nog zo scherp op en weksel op. Zonder weksel is het bøtje niet compleet. Zonder weksel is het bøtje niet compleet. Ook de spurrimukken uit Oelderen zien erbij. Prins Lambert Jansen wordt op de Prinsenwagen muzikaal ondersteund door de Oelderse fanfare. Kom nou eens hier, zit niet zo bang. Lekker trekken, perden, flikken, stekken aan. De Venrotse Raad van 11 met vorst Karel Wijnen. Juist ons in het bloed. Al wilde niet, toch mochten wel, net als het hier. In de optocht zien we voor het eerst een Venrots mechje. Thea Flinsenberg als dansberietje. De Prinsenwagen van het Rotse Pielhazeriek met prins Martin van de Munkhof en zijn adjudanten Hans Oudenhoven, Martin Verschuren en Hans Thomassen. Met fanfare Sint Catharina uit Lueneveur op zien we een mooie Prinsenwagen met prins Gerrit Wijs van de Luinse Knulletjes. Wat een prachtige creatie. Aap, wat het een mooie jongen.
Nog een keer de Vennootse harmonie in vol ornaat met voorop dansmarietje Thea Flinsenberg. En als laatste de Prinsenwagen met prins Martin van de Munkhof en zijn 3 adjudanten. Ook Hensenius ziet dat een optocht voor de tweede keer door de Grote Straat trekt en via de Paterstraat ontbonden wordt. Het hele jaar kijkt er zo tegen op de cultuurstad voor op. Maar 3 dagen per jaar gaat de deur voor ons los. Dan is het vluggen 3 dagen lang de klos. De boerenbruiloft is in deze tijd verrekkers in trek. Hier trekt de hele boerenfamilie en aanhang door de Schoolstraat. Samen met het boerenbruidspaar Jacques Boom en Anna Franse zien ze onderweg naar de trouwerij. En die dag is de bijenkorf voor mee. Ook prins Martin met zijn adjudanten en de Raad van 11 zijn uitgenodigd voor de trouwerij op het Henseniusplein. Bij aankomst van het boerenbruidspaar met paard en kar ziet het plein zwart van het volk. De kurftent staat open voor keutel en haas in het Rooise Hazeland. En de blaaskapel gaat er flink tegenaan. De hazengrond dan is flink van de baan. Want eens voor jou is de met op de achtergrond het busstation van Zuidooster verwelkomen vorst Karel Wijnen en prins Martin iedereen op de bruiloft. Op de pier zien de vaste loversbouw. Met veel aandacht luistert het bruidspaar Jacques Boom en Anna Franse naar prins Martin die de trouwakte voorleest. Vorst Karel en chef Goemans luisteren goed of de trouwceremonie goed verloopt. Ik wil niet butten in de buitenlot. Nadat het bruidspaar in het onecht verbonden is, krijgt het bruidspaar nog een mooi cadeau aangeboden van de prins. Onder aanvoering van dansmarietje Thea Flinsenberg begint er spontaan en gezellig bruiloftsfeest op het Henseniusplein. En vanzelfsprekend maakt het kerstverse bruidspaar de eerste dans. Steun je weer wat de buitenlos begint.